welkom bij weer een gloednijd seizoen van Clipcar Plus. We binden tenij net op vreed, maar op sneuntejoen. Dus ik zou zeggen, stem de televisie de komende weekend vooral al op sneuntejoen. Want we hebben weer een heel soort leuke nieuwe videoclips en leuke reportages. We traapje joen al in Ljouwert, want hier in de huiskamer achter mij is een bijzonder project onderhouden. Het heet Soep zonder ballen. En wat het correct is, dat lees ik dadelijk verder al wel uit. En we doen nog volle meer in Clipcar Plus. We hebben weer 3 clips, west op stemmenkist. We joggen bij de Suskus, de nijste band van Sipke de Boer en Sietse Haima. Singer-songwriter Jan Kuiper Alma is bij de radioshow van Gurbe Douwstra. En Dobe Paal stokken clippen trokjet. Maar we gaan eerst naar de eerste clip van Van Joen. En die komt van A Silent Express. Deze band die won vliegen hier nog een Frieske Pop Award. Maar het noemt Will I Be Around. En daar kregen ze nog €400 voor. En de prijs voor de allerbeste videoclip van 2010 gaat naar A Silent Express. Het wie alweer eind 2010 die Pop Award. Ze hadden dus €400 mee woen. Dus het opsturen van een clip naar huis kan die echt nog heel top smieten. Silent Express zit vanzelfs net stil. Ze hadden alweer een nieuwe clip opstuurd. Hoe zit dat met die nieuwe single? 2 weken geleden is hij uitgekomen. Hij wordt nu flink geplucht en hij is op 3FM al goed opgepikt. Dus we zijn nu hem lekker aan het promoten, weet je wel. En nu hier even langs, we hebben hem net gespeeld al. Dus en een nieuwe clip hebben we met dezelfde dame opgenomen, Stephanie Pistel. En die heeft er wel weer een heel mooi werkje van gemaakt. En dit is de nieuwste clip van A Silent Express. I can't say I wasn't afraid. To be here on my own.
Nou, de laatste gasten die druppelen is een beetje binnen in het huis van Michiel de Koning, een van de organisatoren van dit evenement. Ja, hoewel, evenement is wel een heel grut wut, hè? Nou, festival zou ik bijna zeggen. Maar dan wel een mini-festival. Ja, dat is waar. Maar ja, kijk, bij de setting hoort natuurlijk ook het gepaste aantal mensen. Maar kijk, ik zie niet zo'n groot verschil tussen de Melkweg of dit. Het gaat erom dat je gewoon echt een leuke avond hebt en dat je het volgend jaar, dat je denkt, oh, dat was leuk. Ik bel mijn vrienden op, trek de zwembroek aan, we gaan zwemmen. Oh, zonnebrand, gils aan meisje aan de waterkant, chips, ijs, colafles, lekker lachen zonder stress. Doe haar studeert aan de popacademie in Ljouwert. Wist je al klaar daarmee? Ik ben bijna klaar. Ja, en ik heb dit er ook gepast in mijn afstuderen. Dus dat is, ja, daar ben ik ook mee bezig. Ik kijk toch eigenlijk echt nooit achterom. Ik kijk toch eigenlijk echt nooit achterom. Dus dit is een onderdeel van die afstuderen? Nou, laat ik het zo zeggen. Ik ben nu sinds september bezig met mijn eigen solomuziek en daarmee ga ik afstuderen. Maar nu willen ze weten hoe het met je gaat. En wilst Mark en Michiel de soep inschenken, gaan wij terug naar videoclip nummer 2 in deze aflevering van Clip K+. En die eer is van Vangrail. Kist op hun website een huiskamerconcert winnen, misschien wel zoiets als dit, als deze single downloadt. Dit is Leven na de Liefde. Staan tegen de muur van de eenzaamheid. Stenen gemaakt van verlangen en heimwee naar jou. Kun je het aan dat ik van pijn op mijn tanden bijt? Dat ik mijn hart heb verloren of laat het je koud? Dat mijn trots gebroken is. Voelt het goed als ik schreeuw dat ik je mis? Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Zie je me staan tegen de muur van onzekerheid? Sla ik mijn handen kapot op het harde cement. Ik kan het niet aan dat ik mijn ziel en mijn zaligheid heb gedeeld met de vrouw die jij niet meer bent. Voelt het fijn dat jij me zo ziet? Ben je blij dat ik doodga van verdriet? Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Niets wat ik doe, geeft me vertrouwen. Niets wat ik voel, biedt me nog hoop. Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven.
Als deze videoclip nou takkenwieke waarom Sjem worst, surf dan even naar clipcar.nl en breng die stem uit. Ja, Sipke de Boer, hij is nog altijd een heel soort dwande in de Frieske muziek. Hij had nou met Koos Keus en Sietse Haima de Suskes opruchten. Met die namen wij komt, ik heb geen idee. Maar daar zullen we dan griffel achterkomen, want Douwe Talma die hier bij zo bezitten. De betinker van Suske en Wiske, Willy van der Steen, zou eer in Friesland bij de Suskes op bezit West hebben. Althans, dat zei het gezin. Ze vinden het een hele eer, maar vinden dat het gezin net heel goed kopieerd is. Die kele hollen, die lam ik al had, die heb ik toch ik net. U oorskilder je als een asociaal soortje. Vlok bier heb. Ik wil er even, hè? Ik ben gewoon kleer, man. Alles. Als ze het al je van tevoren weten, hier ze misschien wel net binnenlitten. Want overal werd ze komen, we ze herkend. Bij de bakker, bij de supermarkt, in de winkel. Ik ben helemaal kleer, man. Ik wil er iets van betalen. We krijgen het geld van Willy van der Steen. En uw naam wordt opbroekt. Ik heet Bambix. En net Lambiek. Suske. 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 Dus in plaats van 3 broekjes ben 3 zusjes. Ja. Nou, 3 broekjes toch? Ja, dat is een beetje heel eigenlijk. Ik ga helemaal je slankje. Ik ben dik, grauw. Nou ja, wij hadden hier natuurlijk nou nog wel naar skeer naar is wat nou eigenlijk je favoriete strip is. Ik vond Douwe Dabbert ik altijd leuk. Ja. Ja. Staat dat achter in Donald Duck. Ja. Dat was die kleine dwerg. Ja, dat vond ik wel leuk. Ja, waarom ik het leuk vind, weet ik net, vond ik leuk. Ja. Ja, maar wat is nou je favoriete saus? Pavarotti saus. Pindasaus. Ik hou helemaal niet van saus. Sipke de Boer had in de landelijke hitlisten stond mij zien, je hebt me belazerd. En hij had in toezicht in bandjes zitten. Sietse Haima is ook zo'n geval. Succesvol met het duo Pick Meat, maar speelt de nijstek in tal van Frieske bands. Pick Meat is wat lullig eindigen, want Sietse woewel terug. Alleen nog zien wederhelft Jan Kobus Seuniga wie de kleer mij. Sietse is nou waarom in het feest genre met de Suskes. En ze hebben al een heel protte optredens horen. Ik meen dat vliegen hier zo'n, nou ja, zomaar erbij 50 dingen, misschien ietsje minder, misschien ietsje meer, ik weet het net. Dat denk ik een beetje af van deze nevenactiviteit, die begint erin, hè, natuurlijk. Dan krijg ik wel eens, we zitten elke keer in horenbandjes, projectjes of acts en ja, dan kijken we net elk weekend beek of ergens oorsbevut. En een hele waslijst om mij op te steen wat er de komende maand komt. iPop, 24 april, een bevrijdingsfestival is een leuke in Friesland. En we hebben op 12 maart een benefiet voor Kika in Wietmassen, dat is ik net onbelangrijk om even te vermelden. En ik heet net Wiske, maar ik heet Wietske. En dat is heel wat anders dan Wiske. En op lange termijn wel een langspeler. En ik denk wel nummers die we opnemen gaan. Maar dat durf ik zeker van plan. We hebben een proto nummers lezen. Dus er komt nog wel wat door? Ja, er komt nog wat door. Ja. Ik ben er net van nu zo. Nee. Dus daar moet ik het bij letten, bij die 2 punten. Ze lag daar op de grond, met ketchup om haar mond. Een Bami-schijf geplet, in haar hand een kroket. En daarin het frituur, een bitter garnituur. Een grote portie friet, vitamines lust ik niet. Ze lachte nog naar mij. En weet je wat ze zei? Mijn jongen, welke saus wil jij erbij? 1, 2, 3, 4.
Mijn bitter garnituur, dat lag daar al een uur te drijven in het vet, want door haar I forget. Dat is Engels. Ik raakte zo verward, mijn bitterballen zwart, mijn hapjes naar de maan, wat was ik aan gedaan? Maar ik gaf de moed niet op. Ik at ze lekker op. Dat zwarte veegde ik weg met witte saus. Mijn neus is ingesmeerd, ik ga mijn slippers aan, ik ga zwemmen. Een oude bal gaat mee en een beetje geld, we gaan zwemmen. Oh, zonnebrand, geel zand, meisje aan de waterkant, chips, ijs, cola, fles, lekker lachen zonder stress. Wij schrijven allebei Nederlandse intieme liedjes eigenlijk. En we vonden dat deze setting daar heel goed bij past om echt onze verhalen over te laten komen. En om mensen ook om gewoon een gevoel te delen van de hele avond. En daar hoort voor ons ook het eten bij en alles. Ja, waarom jet het eten erbij? De huiselijke sfeer, daar past onze muziek heel goed bij. En eigenlijk is het niet zo huiselijk als een lekker warme kom soep. Typisch Hollands. Typisch Hollands, misschien ook wel, ja. Het is geen grutte huiskamer. Hoeveel mensen ken je erin? Ja, ik neem net een hapje. De brandweervoorschriften weten we niet. En dit is de eerste show. Dus we gaan ook zien hoe het werkt. En we willen dit echt zeker vaker gaan doen. En in verschillende huiskamers. Dus net al in de gieren? Nee, als mensen thuis bijvoorbeeld zeggen van... dat zou ik ook wel thuis willen. Dan kunnen ze ons bellen. De radioprogrammering van Omroep Friesland had een flinke beurt gewoon. Het is die misschien wel opvallen. En zo komt het dat Gerbe Douwstra na alle werkdagen te jaren is met Radio Froskepolen. Een aantal weken hier hij singer-songwriter Jan Kuper Alma te gast. En hij komt met een nieuw album en spelen voor uw camera's een nummer. De basis blijft natuurlijk dat het gaat om streektaalmuziek, Friestalige en streekfriestaalmuziek in Friesland en van de boeten uit de regio's wij. Net alleen nog dat, uit Friesland ken ik zeg maar, als het maar uit Friesland komt, ken ik Engelstalige muziek uit Friesland weer. Zelfs de Wal ken je draait worden of Chickens Go Mad met Engelstalige blues of neem maar op. Ik draai vaak toch de noemers van Frieske cd's. Die krijg ik net bij u in de orenprogramma's te hebben. Want ik ga live muziek in Radio Froskepolen. Dat komt Jon van de Frieske zanger en liedschrijver Jan Kupers Alma. Dadelijk praat ik mij, maar eerst speelt het er al vers te noemen. Dat is naar een gedicht van Rutger Kopland. Geef mij maar. Geef mij maar de brede, de trage rivieren, de bewegingen die je niet ziet, maar wel vermoeden kunt. Nou, van vroeger Christ in Concrete, in de jaren 80. Tenminste, ik hoop dat mensen me daar nou van kennen. Lang geleden, toen gingen we een rockband en hebben we de Kleine Prijs van Snits won in 86. Dat is al 24 jaar geleden. Nou, ik hoop dat dit hier met 24 jaar later dat er wel wat gebeuren kan op het gebied van muziek met me.
geef mij maar de winter. Het armoedige landschap. Ik ga een heel skof ben ik eruit geweest. Ja, ik zei krijg bij Gurbeek al ik les van de mystieke neigingen. Dat ik me weer omlutst in mezelf. En een gewone baan in een IT-hek gewoon, een IT-manager, het bedrijfsleven. Maar daar ben ik verleden december gestapt. Ik heb daar nu nog weer van. En ik denk ik doe weer wat oors. En ik doe nou een coachingbureau krijg ik nou met training en coaching. En daarna doe ik bij de muziek. Toen ik net optreden heb ik wel vaak op mezelf de muziek kunnen. Ik ga honderden nummers kunnen altijd. Maar ik kan me net meer met de boeten daar. Dat hoop ik nou de komende tijd wel meer te doen. Maar deze cd wordt eerst Nederlandstalig omdat ik probeerde in Nederland wat te doen aan boeten Friesland. Ik hoop een beetje op het Herman Vinkers effect. Die kan ik in Amsterdam spelen en toen moesten ze steeds lijstje om mijn accent. En daar heb ik toen maar een broek van maken om de zaal van mij te winnen. Dat heeft in Friesland natuurlijk net, want dan vinden ze dat net een accent had. En in december hoop ik de cd uit te brengen. Dus dan eigenlijk mijn vierde cd al. En had ik de 12 LP's meerekenen die ik in de jaren 80 maak, hij staat mijn site plaatsen. Want ik heb twee een mini cd gebracht met Simon Vinkenhoog, met Heilwens Liefde, een gedicht van hem, dat ik op muziek zet ha. Maar dat had net echt onsleen, dat is een beetje in obscuriteit beland. En ik hoop dat deze cd wat meer aandacht krijgt en het liep er ook van wel, want hij is nog iets clear en er is al aandacht voor. Hokker van de 3 videoclips in dit programma voor Stono Takkenwieke Vromsjen in Clipcar Plus. Kist stemmen op 3 clips. A Silent Express, my I Can't Say I Wasn't Afraid. Vangrail, my Leven na de Liefde. En de Suskes, my Mayonaise. Surf naar clipcar.nl en breng die stem uit. En dit weer de eerste aflevering van het nieuwe seizoen van Clipcar Plus. Ik hoop die takkenwieken heel graag wet te zien en het 40, het is op sneun. Dag.